Ja, goeie. Daar binnen we weer. Welkom bij de podcast Wraksel je mij het wut en mij de vraat. Dit is uw vierde serie en die gaat over de listen van de slangen. Bedrog als verrieveling en deconstructie. En dit is de 5e episode en die gaat over Ferneatiging van de Fûnementen van het Keninkryk van God op de ierde. In de vorige episode heb ik zijn terug postmoderne filosofie, deconstructie van textuele betjutting en de toepassing van nieuwe progressieve hermeneutiek willen we wijsmaken dat we juurtedij de apostolische leer net kennen en moeten vertrouwen. En dat moeten we vanzelfs uitlezen en uitwerken. En in deze episode gaat het benamen over het eerste. En dat is de postmoderne filosofie die de nieuwe fundamenten leidt voor de textuele schriftkritiek en de afwijzing van de apostolische leer. Hier zullen we dan zien naar de historische achtergrond en betjutting van postmoderne filosofie. En we willen zien naar fjouwer periodes, fjouwer tijdperken in de geschiedenis. In het eerste plek de middeleeuwen, lieken nog 500 en 1500 na Christus. Daarna de hervorming, de Protestantske Reformaasje, die er weer in de 16e eeuw. En voort daarna de verlichting en het begin van het modernisme. Dat is zo'n beetje in de 17e eeuw. En daarna in het kwart uur de industriële revolutie en wat er badde in de 19e eeuw in Nederland. En aan het eind uur het postmodernisme die we vinden in de 20e eeuw. Eerst dan de middeleeuwen. Sûnt de bekering van de Romeinse keizer Constantijn is het zo dat het Romeinse Rijk niet meer anty-christelijk is, maar heel niet meer christelijk begint te lijken en te worden. Eerst wordt het christendom dan tolereren en dan wordt het bevorderen en dan wordt het eens een beetje de norm voor wat goed is. En dat lijkt heel mooi en in de geschiedenislessen die ik kreeg toen ik een jonkje weer, dacht ik altijd dat dit heel goed weer voor de tsjerke, maar het is eens extra dat als in de geschiedenis, letterlijk in Nederland, de christelijke tsjerke het fascisme had en de meesten van de tsjerke de leiding krijgen, dat het eens net goed stiert en gaat met de echtens en de zoenens van de tsjerke van God. In tweede plek. Het heidens wanleeuwen en het schoenderij blijven bestaan terug de middeleeuwen. En er waren zelfs aangoord beeldjes in de tsjerken in die tijd. En het is extra dat er heksenjacht nedig weer. Nou vanzelfs juurtedij wordt er min oorsprutsen alsof er geen heksen bestaan en wienen, en of de duivelske machten net zo min wienen en de tsjerke alles verkeerd deed, maar Dochs is het zo dat de duivelse machten nog heel tijden een protestantisme hienen, ook onder de Germaanse stammen in het noorden van Europa. Nou is het also dat het opkomende ridderschap baseren is op deugden zoals trouw en moed en respect voor vrouwen. En missie-inspanningen gerne terug benamen in het eerdere Romeinse Rijk, werd er wegen online wienen en er betere contacten wienen terug het vorige Romeinse Rijk. En wat het nou beter maken voor de missie, voor de zending, voor de uitbreiding van het evangelie en het Keninkryk van God. Maar we zullen ook dat die missie-uitbreiding vaakste jaren gaat met politieke machtsstriden van de stammen.
Vierders, het vijfde plak. Onderwijs wie primair voor de elite, voor de mensen die betere staan hebben. Kleesters worden centra van gebed, wetenschap, diekenbouw in Nederland en ook landbouwverbetering. En de zoenenzorg, hoewel primitief, wordt aan het publiek verzorgen door de tsjerke. Maar het is exa, nummer 7, de Roomske tsjerke wordt heel tijd meer regeren door een egoïstische, misbruikende elite die het rijkdom en macht sammelje onder het gewone volk en haar daarin onderdrukken. En laatstens, het is te zeggen van de middeleeuwen dat er een diep bewustwezen wie onder alle mensen van het goddelijke en de demonische invloeden op het menselijke denken en het menselijke gedrag. Nu komen we bij de Reformaasje. In het eerste plak stadige aansjoegen wie een effectief verzet tegen de aangoederij en de onderdrukkende elites in de Roomske tsjerke en ook tegen het Roomske Rijk. En je kent de namen van mensen zoals Wycliffe, Tyndale, Luther, Calvin en John Knox. Nou, de basis van dit verzet in de Reformatie is het gezag van het woord van God, de Bijbel. Dat ook de leiders van de tsjerke en het volk hadden aan onderwerpen moeten en ja moeten daar ook verantwoording van alles kennen aan de mensen die onder haar staan. De Bijbel is dan zien als het definitieve gezag voor tsjerkelijke en morele zaken. En deze Bijbel wordt nou oorzet uit het Hebreeuws en het Grieks en het Latijn, de Vulgaat, de Bijbel van de Roomske tsjerke, in het taal van de gewone man en vrouw. En deze Bijbel wordt nou ook drukt, printen en uitgeven, zodat er ook beschikbaar wordt voor alle mensen, zodat de mensen net afhankelijk binnen van de leiders van de tsjerke die het haar vertellen wat er staat, maar dat ja het zelfs lezen zullen en zelfs opgebouwd worden kunnen in het leven. In het vierde plak, het etenbier onderwijs wordt nou sterk bevorderd. Het is niet eerst meer voor elite, maar het is voor het hele volk. Want het hele volk moet in staat wezen om het woord van God echt te lezen. John Knox bijgelijks is hier tegen bekend om. En het is zelfs zo dat in Schotland we zeggen dat er een trend is naar de wêryn't. En dat is nieuwsgierig. We zijn in Schotland West en we zijn ook in het huis van John Knox West. En ik had er na die tijd ook nog het een en ander over lezen. En zo kwam ik ook tot dit boek, How the Scots Invented the Modern World. En dat kon ik ook gebruiken voor sommige dingen hier in deze presentatie. In zesde plak. De verering van Maria en andere heiligen, liek als het vieren van de pauselijke mis, wordt nou aangewezen als aangoederij. Maar de bekritiseerde tsjerke en haar leiders gebruiken nou evenbiere schaamte, brute martelingen en moord om de opstand tegen haar gezag te onderdrukken. Nummer 8. Het is dan dat de kleesters haar invloed verliezen. En het is zo dat de staten van Friesland eens de kleesters oornemen, nationaliseren zoals ze kennen, om met het geld daarvan een universiteit op te zetten in de stad Friesland. En het is zo dat de bedoeling is in eerste plek van zo'n universiteit om al je op te leiden in de kennis van het woord van God, om zo dominees en leiders te worden voor de tsjerke, die nou de gewone mensen uitleidt wat God ons te zeggen had in zijn woord.
De openbare manifestatie van het demonische lijkt nou onderdrukt te worden. En de populariteit van de aargoden, het satanisme, het occultisme en de tjoenderij begint aan te nemen in Europa en ook in Friesland. Zo komen we bij de tweede periode en dat is de tijd van de verluchting. Dit boek had het er ook over in het hoofdstuk na de Reformaasje. En de verluchting is echt de tijd dat het modernisme begint terug te zetten. En daar leren we nou over. In de eerste plaats wordt de mens nou primair zien als het product van zijn culturele omjouwing. De mens als een product van de sociale en de culturele omjouwing. Dus net van God als van zijn wet als van de duivel. Er is nou echt een trend in het denken waarbij de klam net leidt op het maatschappelijke, maar op het individuele, het persoonlijke. En daarom kan René Descartes ook zeggen, ik denk en daarom bestaan ik. In tweede plaats, goddelijke en demonische invloeden worden toenemend meer negeren als obvious. De meesten willen er net over denken, als praten. In vierde plaats, in Schotland beziek je de leiders van de verluchting, benamen Eck Hutchinson, de tsjerke te ondergraven, terug te focussen net op wat Jezus Christus had gedaan voor de wereld om het Keninkryk van God te bouwen, maar haar stiepen voor fatsoen en moraliteit, die dan aanzien worden als dingen die bij de mensen jaren en die natuurlijk binnen voor de mensen. En als we nou de mensen maar goed behandelen, dan komt het goede en het heilige en het goddelijke in de mensen wel naar boven. In vijfde plaats, er is nou een groot vertrouwen in de menselijke geest die systematische redeneren gebruikt om objectieve waarheid te vinden. De wetenschappelijke methode wordt nou ook aangenomen en vergelijkbare methodes worden gebruikt ook in de sociale wetenschappen en later ook in de theologie. Nummer 6. Als er verschillende methodologieën jongen waar bestaan, zoals later ook in het marxisme, in het roomske en in het protestantske, dan zeggen we dat er pilders bestaan. En de hele mensschap is verdeeld in pilders, waarin mensen liek denken en alleenig jaren willen naar haar eigen leiders en ook haar eigen boeken en later ook in de media zoals de radio en de politieke partijen in Nederland. Dan zeggen we ook in Nederland de verpildering tussen het roomske, het protestantske, het communistische en het socialistische. Laatstens, de filosofische veronderstellingen en openbare moraliteit binnen heel tijd meer baseren op veronderstelde, zelfsverzissende waarheden, in steeds van de openbare wil van heilige God in de Bijbel. Nou, in het heel kwart over de industriële revolutie, zo'n beetje 1750 en 1900, we zeggen dat dit begint in Engeland. En waarom in Engeland? En mij denkt het is tegen nieuwsgierig dat er zijn is dat het ook in Frankrijk wezen kon. Maar in Frankrijk hier de Roomse tsjerke aan de macht en de mensen hebben net de vrijheid om voor haar zelfs de Bijbel te lezen en voor haar zelfs te denken. Maar in Engeland weer de kans voor mensen om creatief te denken en zo'n nieuwe dingen te bedenken, omdat je net bang wezen hoefden voor de leiderschap van de strenge Roomse tsjerke.
En zo zorgen we ook dat troch de industrie en het bouwen van machines de geen noodzaak weer voor slaven en voor vrouwen die in andere culturen en andere landen het zware werk doen kunnen. Nee, in het christendom moest er vrijheid wezen en zag men het nut van machines. En in tweede plek wie het also dat aan het begin daar een grote tegenstelling wie tussen de rijke mensen en de armen, maar dat na verren van tijd de zijningen winnen voor alle mensen. In beter eten, in beter leven, in betere zoenens en een langer leven. En dan is het extra, en daar heb ik nog net echt naar gezien, dat in een 19e eeuw er in Nederland een opleving weer van het tsjerkelijke en het goddelijke en het respect voor de Bijbel. Maar dat weer maar voor korte tijd. We komen nu bij de 20e eeuw en dat gaat over de postmoderniteit. In het eerste plaats zullen we dat nou de objectiviteit van de wetenschappelijke methode wordt nou bleek als dit bestaat niet. De meesten zeggen nou in en jouw ta dat wetenschap net puur objectief is. Benamen de veronderstellingen aan het begin van de wetenschappelijke methode hing het af van de meesten haar ervaring, haar inzicht en haar cultuur. En het is net objectief. Het is bijgelijks Thomas Kuhn die dat schandelt en dat het net weer is dat de wetenschap en haar conclusies objectieve waarheid binnen. In tweede plek, als een groep beweert objectieve waarheid te hebben, dan gebruiken ze dat om oren te domineren. En dit komt vanzelfs uit het marxisme, die de mensen zocht in twee groepen als een soort moderne antithese tussen mensen die macht hebben en mensen die geen macht hebben. Zodoende is een grote twijfel en ook verzet tegen mensen die oren wat wies meidje willen. In tweede plek wordt er klamlijn op het idee dat er geen objectieve waarheid bestaat. Helemaal niet. Elke persoon dan moet zijn eigen waarheid meidje creëren en daar moet de oren dan ook respect voor hebben. Ja, er wordt zijn, er is geen objectieve waarheid. En dan is het extra dat als we een historische tekst hebben en we zeggen daarna dat wat de tekst betreft is net objectief. Het hangt af van de mensen die het schreeuwen hebben in vorige tijden, want die werden vanzelfs beïnvloed door haar cultuur en haar denken en haar ervaring. Zodoende de woorden die je gebruikten, kunnen verschillende betuigingen hebben. En ook als we die tekst nou lezen, dan binnen we beïnvloed door uw denken, door uw onderwijs, door uw familie en vaak de tsjerke. En daarom is het zo dat ook de apostolische brieven niet meer een betrouwbare woord van God binnen, maar dat we daar verschillende en vaak een menigte van interpretaties van accepteren moeten. Dat betekent dus dat de apostolische brieven en het Nieuwe Testament zien wordt als teksten die schreeuwen binnen door mensen en beïnvloeden binnen door menselijke culturen. En wat er in de verliezen baden en hoe de mensen tochten, daarvan zeggen we nou dat het grif verkeerd weer en we weten nou beter. In zesde plek, als er nou geen deugden meer binnen en er is geen leeuwen meer in het land, dan is het extra dat de vrijheid daarmee voortgaat. Als Guinness had er oorschreeuwen, mij zijn eigen op de Amerikaanse cultuur. En hij zei dat democratie, dat kan alleen nog maar bestaan als een gemeenschap van mensen dezelfde ideeën hebben in het leven en wat goed en wat verkeerd is.
En dat daarin ook de vrijheid leidt en de mogelijkheid om mensen te accepteren. En dat er ook vrijheid van spreken wezen kan. Maar als de fundamenten in het leven en de deugden voortbinnen, omdat er geen vierheid is. En de mensen al je verschillend denken wat goed en kwaad is, dan is het zo dat de pilders van de democratie verdwijnen. En dan kunnen we nog denken dat we democratisch zijn, maar dan gaat de vrijheid voort. En dan worden we onder dwang gezet door nieuwe oorheden en vaak globale organisaties. En dan zien we dat de mensheid domineerd wordt door manipulatie, volksnijs, groepsdruk en geweld. En dan krijgen we een nieuwe vorm van wat we neemden het wilde Westen. Zo, als God zijn woord en zijn tsjerke haat worden vanwege haar zegeningen en beloftevolle instructies en omdat de vrijheid van de mensen om te zondigen daarmee onder druk komt, dan zorgen we dat er een groeiende doodscultus bestaat. Dat ziekenhuizen en dokters haar net in eerste plek richten om leven te gaan, maar om dood te maken. Door abortus en door euthanasie en het medisch bijstaan van een zelfdoding. En dan zullen we ook, als we ons eigen iepen hebben, dat de magie en de tjoenderij en de duivelske machten weer rondkomen. En dat het satanisme en dat soort dingen populair worden in uw tijd. Hoewel het also is dat het naturalisme en de deconstructie de mensen blind maken hebben voor wat er bad in uw eigen land en uw eigen omkrieten. En dan zullen we ook wat Jonathan Kahn neemt the return of the gods. Dat de aardgoden van de oude tijd, ook het oude testament, weer rondkomen en weer zuster en deer brengen in het leven van jou today. Net te lang alleen heb ik met mijn vrouw een film gezien en die heet The Time Changer. En die we publiceren in 2021. En dat joeg me een idee, en dat is echt een beetje zoals C.S. Lewis in zijn boek Brieven uit de Hel. Hierin wil ik een brief schrijven of een introductie aan voor tijdreizigers die uit vorige eeuwen bij ons komen en bij ons belanden om haar uit te lezen hoe we hier today denken en hoe alles hier today beter is voor de mensen. En dat wil ik hier gaan in deze satire. Welkom in de 21ste eeuw in de Westerske wereld. Wie realiseer je u dat je oorspronkelijke cultuur vrij primitief wezen kan? Omdat je nog net verlucht binnen door de recente rationele en emotionele ontwikkelingen die we meimakke hebben. Om je nou te helpen vooruitgang te maken in het aanpassen en je thuis te vielen bij ons, bieden we je deze introductie aan. Zodat je beter begrijpen kennen en waardeer je kennen wat we hier today doen en hoe we over de zaken denken. In het eerste plek, we binnen tot het besef komen dat er geen objectief goed als kwaad is. Als je zelfs weten, had elke culturele groep op een ierde haar eigen ideeën en overtuigingen over zulke zaken. En om vreedzaam together te leven op een wereld, moeten we daarom net verdwaan dat uw specifieke ideeën moreel superieur kennen als matte wezen als die van oren. Respect voor andere culturen betekent dan dat we mensen net bekritiseren moeten of bezieken haar te verhoren, op basis van haar morele waarden of levensstijl. We maken alleen nog uitzonderingen voor intolerante mensen zoals ouderwetse christenen, die weigeren haar aan te passen aan een bredere maatschappij en wie binnen er wist van dat jou deze aanpak begrijpen zullen.
Tweedens, omdat er geen echt goed en kwaad is, moeten we net denken dat er goede mensen versus minder mensen binnen als een antithese. Onveilig gedrag kan vanzelfs voorkomen onder mensen die in het verleden destructieve ondervindingen hebben. Benamen in conservatieve tsjerkenomjouwings. En met de juiste begeleiding en positieve feedback is er goede hoop om haar ook in een harmonische functionering te brengen. In tweede plek, er is geen objectieve waarheid, zoals we schon hebben. En daarom moeten we ervoor zorgen dat onderwijs elke een de kans biedt om zijn eigen waarheid te matchen. Het is net de taak van leraren om waarheden als wêryn't terug te gaan. Nee, leraren moeten coaches wezen, die oren begeleiden om haar eigen visie te ontdekken en te matchen. Leraren hebben een eertijds autoriteit over haar leerlingen, maar wie realiseren ons dat we alle jaren leerlingen binnen die terug gevoelens en meningen te delen, te jaren waarheid matchen kunnen. Nummer 4. Ouderschap moet dan een vorm van geerwerking wezen. Ouders, als verzorgers van ben, moeten tegen voorzichtig wezen met discipline. En alle fysieke discipline moet kosten wat kosten moet worden. 4. Menselijke redeneringen en statistische feiten binnen onbetrouwbaar. Ze waren vaak gebruikt door elitegroepen die daarmee oren onderdrukten. Aan de andere kant is het zo dat persoonlijke gevoelens van mensen niet betwisten of uitdagen worden moeten. 6. Er binnen geen goede als kwade geesten te onderscheiden. Omdat er geen immateriële geestelijke realiteit bestaat, moeten de dromen die we hebben en uw sterke gevoelens uit uw ware zelfs voorkomen. Voor het menselijke bloeien moeten zulke gevoelens en overtuigingen volgen worden en respecteren worden door alle oren mensen. Zo'n, vrouwen en mannen binnen net alleen gelijk in waarde, ze moeten ook in staat wezen om en aanmoedigen worden om hetzelfde werk te doen voor lijk leen. Je bent net ontworpen of programmeren op verschillende manieren voor verschillende functies. En dit binnen maar 2 van een menigte geslachten dat mensen haar deze dagen noffelijk bevielen. Wie moeten haar alle jaren accepteren, zat je binnen of zat je sisse dat je binnen. Nummer 8. Mensen binnen vanzelfs bisten. Dat had de wetenschap al lang zijn. En daarom moeten we geen orenbesten in kooien of hakken opsluiten. We moeten ze net exploiteren, deeltje of consumeren, tenminste als het zoogdieren binnen, like als wie. 9. Financiële compensatie moet net baseren wezen op zijn productiviteit, zijn kwaliteit of merkwaarde, zijn talent, ondervinding of andere privileges moeten net belenen worden met een hoger loon. We moeten mensen net alleen nog gelijke kansen bieden, maar en boven alles gelijk loon. Nummer 10. En dit is voor christenen. We weten nou dat er geen antithese is. En zodoende is er geen ware tsjerke en valse tsjerken. En er is geen ketterij als dwaling, want er is geen echte waarheid en er binnen allerhande interpretaties mogelijk van de apostolische leer. En daarom kunnen we ook geen tucht hebben en daarom zullen we ook geen apostolisch gezag in het Nieuwe Testament. Zodoende.
Als de Bijbelske leer in strijd lijkt te wezen met dizze op het stuit maatschappelijke culturele overtuigingen die we uitlijn hebben, dan is het de verantwoordelijkheid van de tsjerkeleiders om alternatieve interpretaties en toepassingen te vinden in een oude tekst. Om zatwaande het evangelie aansprekend te maken voor de onleeuwigen van jaar te dag. Nou, als ik gewoon van deze richtlijnen jou aanstotelijk liedje, dan kennen we met jou meelibje. We moedigen jou likwijls aan om de Joodse cultuur net te gauw te veroordelen. Want elke cultuur had zijn eigen tekortkomings. Ziek jou dan aan te passen en vrede te behouden voor harmonie in eenheid. We vertrouwen en bidden dat jou met de tijd zullen beginnen te waarderen de wijsheid van uw tijd. Zodat jou bij u thuis vielen kennen. Welkom en maar een grote succes.